We gaan praten met Jannie Elzega. En Jannie Elzega had ongeveer 2-3 jaar geleden het initiatief genomen om een mooi nieuw magazine op te richten. Dat weer een groot succes. Had ze er een tijdje maar wachten, maar nu dacht ze bij zichzelf dat verzin uiteindelijk wel een terugstart. Nou, reden genomen om Jannie eens even nu te noemen. Want het gaat om eigenlijk jong talent, jonge mensen te enthousiasmeren. Nou ja, voor wat in ieder geval. Het meisje even nu te lezen, maar Jannie, leuk dat je er bent. Eerst maar even hoe het magazine. Wat is het eigenlijk voor magazine? Want het heet Roads, hè? Het heet Roads. Roads is een magazine. In principe voor jonge makkers, door jonge makkers. En het is gericht op, dus jongeren. Tussen de 15 en 22 jaar zetten we op in. Maar als doel om ze een podium te gaan. Een platform waar ze hun stem kunnen litereren. Omdat wij merken dat het voor, meestal van mijn leeftijd, ik ben dan 18, heel lastig is om bij radioprogramma's of bij grote tijdschriften om daar hun verhaal te doen. En wij denken dat jongeren zo belangrijk binnen. En ik hun eigen ideeën na. En dat gewoon maar te kunnen delen. Ja. Dan had je toen bakkers, wat moest je dan denken? Ja, dan neemt het al een beetje. Gaat het dan om muziek en bijvoorbeeld poëzie? Of is het nog volle breder? Ja, wij hebben net alleen nog op screwers richten. Wij hadden nou bijvoorbeeld voor 4 mei een special. Die special, daar publiceren we zowel kunst als muziek als een interview. Maar er zitten ik gedichten in van boskrowers. En natuurlijk moeten de stukjes bij het kunst worden. Dus we nodigen je eigenlijk gewoon makkers uit. Die wat kennen litten zien. Is het puur internet of is het oldschool nog gewoon op papier? Verzollen de ouderwetse manier? Het is natuurlijk altijd vet om het oldschool te doen. Het is begonnen op internet. Dus waar ik een website. Op die website publiceren we al onze specials. Dus de 4 mei specials zoals daar vinden. Maar natuurlijk, ja, als liedspamke dacht ik al, ik mat in die boekwinkels. Nou, ik kan me iets bij voorstellen, ja. Hoe zwaar gek of ik in die boekwinkels kom. En het was zo'n succes dat we opeens contacten kregen met boekwinkels, met kranten, met uitgeverijen. En ik ben heel trots om te zeggen dat de tweede officiële uitgave ik op papier komt. En in boekwinkels terugkomt. Dat is wel hartstikke mooi, inderdaad. Ja. Deze claim nog. Hij is er eigenlijk 2-3 jaar geleden mee begonnen. Het was een groot succes. Kun je dat succes verklaren? Waarom of waar sloeg het vooral om? Ik begon alleenig. En het was voor mij heel lastig om jongeren te vinden die woon scrollen. Of mensen die überhaupt loden in het idee van een tijdschrift. Maar toen had ik toch genoeg mensen gevonden die zijn, let machine dan, domme. En dan zit het succes natuurlijk wel een beetje in de cijfers. Want cijfers is een meer dan dat ik nou ken. Als ik nooit zien deze is. Nou, shot, wie een groot succes. Hier als de tijdschrift, zei doe ik. Nou, prima, let me machine. Dus het is de 15.000 keer belezen, online. Ja, en daar ben ik heel trots op. Dus ja... Alles in het Nederlands neem ik aan. Want Nederland is eigenlijk de markt, zeg maar, en de doelgroep. Uw team komt uit heel Nederland. Dus ik ben je dan in Friesland. Maar ik heb een hoofdredacteur. Die zit dan in Middelburg, in Zeeland. We hebben iemand die doet de social media. Die komt uit Eindhoven. We hebben mensen uit Amsterdam. We hebben mensen in Oeralwij. En de scrowers komen dus ik vanuit het hele land. Want uw team neemt natuurlijk heel veel mensen mee die zeggen, wat doe dan? En mij ik dat dan niks in. Kijk, daar aan mij doen. Dus we hebben nu een open call. Voor scrowers is het hele loon om dan te laten zien. Dit is wat wij meidje. Of kunstenaars. Dit is wat wij schilderen, wat wij tekenen. En dan kennen ze mij eens een coachingstraject in. En dan kennen wij ze, dit vinden we vet. Of doe maar je nog opletten. Zodat ze een soort opstapje krijgen naar een literaire wereld. Ja, maar dus echt talentbegeleiding dus. Ja, echt talentbegeleiding, jazeker. Ja. Wanneer maar de volgende editie uitkomen? Nou, we zijn natuurlijk hut bezig en we hebben al die specials ertussen. Dus dat kost dan nog wel wat tijd. We zetten nou in, achter de schermen zetten we nou in op eind augustus, begin september. Omdat op zo'n 20 september de allereerste versie uitkwam. Dus we vinden het zo vet om dan de tweede versie weer in september uit te brengen. Ja. En alles is al klaar daarvoor? Ik bedoel inhoudelijk? Of kan mensen nog bijdragers insturen? Nee, mensen kunnen zeker nog bijdragers insturen. Tot eind juni is de open call open.
Wat hoop je dat het wordt? Want dit is een beetje een herstart. Nou, dat doet vast net weer voor 1 of 2 afleverings. Dus ik kan me voorstellen dat je denkt, nou jou ik vol gas en ik wou ook wat rond met het magazine. Wat is die droom? Wat wordt eigenlijk? Ik zit altijd, en dat zit ik nou even een beetje tussen haakjes. Doe maar even heel rustig, ja. Ik zit altijd hoe 4-4 bij het grootste jongerenplatform van Nederland. En dan, ben ik gewoon de manier hoe jongeren expressie kennen Jan. En hoe jongeren wudden kennen Jan aan wat ze graag in de wereld willen vertellen. En is dit, denk ik, een beetje het antwoord op wat er de laatste jaren wel groeid is bij een pro de jongeren. Er zit op Instagram, er zit op TikTok, er zit op YouTube, misschien op welke social media plak dan ook. Maar iedereen zit wel in zijn eigen bubbeltje om te hingen. Hè? En dit is natuurlijk wel, denk ik, een mogelijkheid om eens een keer oer de morgen te zien, of net? Om mensen bij elkaar te brengen. Ja, natuurlijk. Er zijn heel veel gedachten om in die holle, in mijn holle. Ja. En voor de ene is dat makkelijker om op het papier te zetten en voor de oren wat moeilijker. En daarom zetten we dan in op wel een begeleidingsprogramma. En verder, ik weet net zo goed met wat die vraag weer. Ja. Nou, ik merk pro de jeugd is bij heel pro de creatieve dingen bezig, maar zit vaak in hun eigen wereldje. Ja. En zo'n magazine als dit kan iemand wel weer bij oren brengen. En daarom willen we het dus graag op papier. Want ik vind het toch belangrijk dat jongeren wel blauwe scrollen en blauwe lezen. Want ja, natuurlijk, het zit zoveel op social media en zoveel op Instagram, op TikTok. En ik zou het heel fijn vinden om dan te laten zien. Maar ik maak iets traditioneels, zoals een magazine. Kerst toe laten jaren was het worst en kerst toe jong worden. We hebben het meeste mensen. Even online toch? Is er een internetadres? www.rootsmagazine.nl. Ja, en Roots is R-O-A-T-S. Ja. Nee, dat betekent Roots. Nee, het is Roots. Het is Roots. Hoe is het op die naam gekomen eigenlijk? Nou, het komt dus wel van het Engelse woord roots. Kijk. Wat dus jattels betekent. Ja. Omdat wij wel vinden dat we dan aan het begin staan van de groei van jonge makkers. En daar heel graag in willen helpen. Dus het is een beetje symbolisch. En de A hak erin die omdat het 2 jaar geleden eigenlijk begonnen is als project vanuit de Anne Frank Stichting. En toen dacht ik, nou dan moet hij maar een A in om het dan een beetje origineel te maken. Nou, het valt wel op en ik van bloed zeker heen. Alleen maar het wel even weten, dus je denkt het even om. R-O-A-T-S. Jannie, leuk dat je er in ieder geval een troststart bij maakt en succes. Fijn dat ik je mocht wezen. En jou die vooral op. Best jong en hoeft ik net voor het geniaal te wijzen. Maar tekst, ik zou wel eens mooi vinden om een tekst te schrijven of muziek of een oorpodium te zieken. Zie je dan in ieder geval Jannie en haar magazine even op.